De wijn van de grote koning. 11 april. Want wij hebben geen hoge priester die geen medelijden kan hebben met onze zwakheden, maar één die in alles op dezelfde wijze als wij is verzocht, maar zonder zonde. Hebreeën 4, vers 15. Nooit heb ik iemand horen zeggen: de diepste lessen in mijn leven heb ik geleerd in tijden van voorspoed en comfort. Ik heb sterke gelovigen wel horen zeggen: de tijden dat ik echt meer ging begrijpen van de diepte van Gods liefde en groeide in het geloof, werden getekend door lijden. Dit is een ontnuchterende Bijbelse waarheid. Neem nu Filippenzen 3, vers 8. Ik beschouw ook alles als schade vanwege de voortreffelijkheid van de kennis van Christus Jezus, mijn Heere, om wie ik dat alles als schade ervaren heb. En ik beschouw het als vuiligheid, opdat ik Christus mag winnen. Met andere woorden, no pain, no gain. Geen lijden, geen winst. Of, al moet ik alles opofferen, het deert me niet als Christus daardoor een grotere plaats in mijn leven inneemt. Nog een voorbeeld uit Hebreeën 5, vers 8. Hoewel hij de zoon was, heeft hij toch gehoorzaamheid geleerd uit wat hij heeft geleden. Hetzelfde boek zegt dat hij nooit gezondigd heeft. Hebreeën 4, vers 15. Het leren van gehoorzaamheid betekent dus niet van ongehoorzaamheid overschakelen op gehoorzaamheid. Het betekent met God steeds verder groeien in gehoorzaamheid. Het betekent zo'n diepe overgave aan God die anders nooit van iemand gevraagd zou zijn. Dat is wat tot stand gebracht werd door lijden. No pain, no gain. Geen lijden, geen winst. Samuel Rutherford schreef dat hij zich, als hij in de kelders van de beproeving geworpen werd, herinnerde dat de grote koning daar zijn beste wijn bewaarde. En Charles Spurgeon zei: wie duikt in de zee van beproeving, vindt de meest zeldzame parels. Is het niet zo dat je ineens meer van je geliefde houdt als je ergens een vreemd pijntje voelt en denkt dat je kanker hebt? Wij mensen zijn inderdaad vreemde wezens. Als we alle tijd, gezondheid en rust hebben om lief te hebben, doen we dat oppervlakkig en overhaast. Maar als we gaan sterven, is de liefde een diepe, traagstromende rivier van onuitsprekelijke vreugde en kunnen we het nauwelijks verdragen om ze op te geven. Daarom, broeders en zusters, acht het enkel vreugde wanneer u in allerlei verzoekingen terechtkomt. Jacobus 1, vers 2. Je luistert naar Onwankelbare Vreugde, een dagboek van John Piper door geloofsterusting en Desiring God. Wil je meer luisteren, lezen of bekijken? Ga dan naar de website geloofsterusting.nl.